Cambuur is beleving. Zo voelt het als je door de catacomben het veld oprennen. Een vol stadion te mieten. Het is nou leeg, er wordt voor eerst net spelen. Maar daarom ben je nou van harte welkom de komende weken in het Cambuur Museum. Vermid je weer de opening. En dan het museum in. De skiertnis van 50 jaar Cambuur in foto's en attributen. Door het hele stadion heen. Dan kom je als bezoeker ook op plekken waar je normaal niet komt. En dat is al een beleving. Dat wordt versterkt door veel fotomateriaal. Van ieder seizoen en het bestaan van Cambuur is een bord gemaakt met fotomateriaal en een beschrijving wat daarop te zien is. En dat is een route die door het stadion leidt. En daarmee kom je van businessclub tot kleedkamer tot aan de catacomben. Met geluidsfragmenten. Dus eigenlijk is het een beleving, maar met name moet je je ogen goed de kost geven, want er is veel te zien. Wat oors net mij, ken nou wel. Even zien bij Sieps plakje. Of bij het eerste team in de kleedkamer. Het allereerste begin doet het sportterrein hier online waar in de jaren 30. En het eerste team in 1964. In zwart-wit, maar een het van geel en blauw. Altijd een echte stedse volksclub, dat is Cambuur. Maar wat is de toekomst van Cambuur? Nou voor het tweede jaar efter een oor in de eredivisie. En de diepe wensk voor een nieuw stadion. Maar mocht het een andere locatie worden, bijvoorbeeld het WTC, dan zullen we echt heel nadrukkelijk bij de bouw van zo'n stadion moeten gaan kijken. Hoe kunnen we het karakter van deze volksclub mee verhuizen naar een nieuw stadion? Dat is een van de belangrijkste issues in de nieuwbouwplannen. Hoe de toekomst eruit uitziet, het begint en het blijft bij voetballers. Het Cambuur Museum is te bezien onder 21 juni.